Deze week werd bekend dat de farmaceutische industrie voor een recordbedrag aan boetes heeft gekregen. Voor onder andere het verstrekken van onvolledige informatie. Die boetes gaan de Deense hoogleraar Peter Gutsche nog lang niet ver genoeg. Big Pharma maakt zich schuldig aan misdadige praktijken, zegt hij. We have allowed the drug industry to become so powerful that the biggest drug companies in the world, they have a turnover that is far larger than the gross national product of most countries in this world. Klokkenluider Gutsche was in Nederland voor de presentatie van zijn boek Dodelijke medicijnen en georganiseerde misdaad. We zochten hem op in Amsterdam. When the mafia was really big in America, they tried to buy everybody with an influence. Chief of police, the mayor, you name it, just about everybody. That's the same the drug industry does. Peter Gutsche, een man met een vriendelijk gezicht, maar zijn woorden zijn snoeihard. Ik ontmoet hem in een hotel op het Rembrandtplein. Bij aankomst wordt hij gefotografeerd voor de krant. Media staan in de rij voor een interview met hem. Hij is wereldwijd bekend om zijn strijd tegen de farmaceutische industrie. It's a very dirty business. Ooit begon hij als artsenbezoeker bij een grote pillenfabrikant en zag van binnenuit hoe Big Pharma te werk gaat. Hoe de winst belangrijker is dan de veiligheid van patiënten. 20 jaar geleden besluit hij een internationaal netwerk op te richten dat onafhankelijk onderzoek doet naar de effecten van medicijnen. I'm a scientist. I try to change things by educating the public. That's why I write books, to wake people up to realizing how much corruption there is in healthcare and how our drug research and marketing is unreliable because everything is controlled by a drug industry that can earn billions by cheating with the data and by lying in their marketing, which is what we see. Gutsche beschrijft in zijn boek in detail hoe die marketing van Big Pharma te werk gaat. Eerst wordt er een ziekte bedacht. Vooral de psychiatrie leent zich hier goed voor. En daarna wordt er een doelgroep gecreëerd. I'm taking Winnie the Pooh because you wrote in your own book that this little piglet has a generalized anxiety disorder. These popular characters could easily get a psychiatric diagnosis. And what do you want to show or to tell by giving these examples? If all of us were tested with these various checklists, most of us, by far most of us, would get at least one psychiatric diagnosis. I have tested some of these checklists for ADHD, mania, depression on myself and 7 successful people, 6 researchers and a science journalist. And guess what? All 8 of us got at least one diagnosis and some got 2. So you should be on pills then? Yeah, according to how psychiatry works, all 8 of us should be on pills and we are all normal, healthy, successful people. Ik laat hem een reportage zien over de farmaceutische industrie die Brandpunt eerder uitzond. Yeah. Do you mind watching? Yeah. Ik ben benieuwd naar zijn reactie op de werkwijze van Big Pharma in Nederland. Bent u onrustig? Friemelt u veel met uw handen? Voelt u zich prikkelbaar? Misschien heeft u wel ADHD. Doe de ADHD-zelftest. Oh. De uitslag is gewoon, u moet naar uw dokter. De reportage die we laten zien gaat over de verkoop van een medicijn genaamd Concerta. Het is een soort Ritalin voor volwassenen met ADHD. In de reportage zien we dat de expert in Nederland op dit gebied het middel aanprijst. De beste behandeling die veilig is en goed onderzocht is medicatie voor ADHD. Bastards. In de reportage wordt duidelijk dat de expert banden heeft met de farmaceutische industrie en ook de behandelrichtlijnen bepaalt. De overheid laat dit toe. What do you think of this report? This was broadcasted a year ago. It is very shocking. You have a huge problem in Holland when your Minister of Health says that industry-supported guidelines are okay. They are not okay. And it's not okay when people with a financial conflict of interest to the manufacturer recommends exactly the same drug in the guidelines. Studies have shown that in the long term, ADHD drugs are harmful. Animal studies and human studies, there are very few long-term human studies, but those that have been made, and the animal studies tell us that these drugs can create permanent brain damage.
they not only change the brain in the short term, it can be permanent changes. So it's very serious. De pillen in de reportage zijn dus gevaarlijk voor de gezondheid, maar mogen wel gewoon worden voorgeschreven. Het is een pepmiddel. Al jaren probeert de farmaceutische industrie deze pillen te slijten voor allerlei kwalen. Nu dus ADHD bij volwassenen.